Eerst even goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Marcel. En ik ben de wethouder van Zeist. Een wethouder. Wie weet wat een wethouder doet? Wat denk je? Wetten maken. Wetten maken? Ja. Wie nog meer? Dat alle mensen geen slechte dingen doen. Ja, precies. En jij? Dat is hij is leider van Zeist. Leider van Zeist, ja, een beetje. Nou, ja, ook nog? De regels maken, ja. Nou, wethouder is, je hebt de burgemeester, die kennen jullie? Ja. Dat is die hele grote meneer met die grote ketting om, hè? Ja. Ja, die doet altijd lintjes doorknippen. En altijd hele aardige dingen. Alleen die kan dat niet altijd alleen. Dus die heeft een paar mensen om zich heen. En die heet de wethouders. Dus als de burgemeester nou niet kan, dan kom ik eigenlijk. En ik help de burgemeester om te zorgen dat Zeist mooi is. Dat er veel speelvoorzieningen zijn. Dat er mooie scholen zijn in Zeist. Dat jullie kunnen zwemmen in een zwembad. Dat de bossen schoon zijn. Dat, nou allemaal dingen doen wij. En daar zijn we de hele dag mee bezig. En wat we ook doen, en dat is heel belangrijk, om te zorgen dat iedereen gezond is in Zeist. En dat iedereen kan sporten in Zeist. En dat iedereen... Wat doet u dan precies? Gaat u dan zeg maar, verzinnen wat we allemaal moeten doen om het bos schoner te hebben? Of gaat u ook echt hier de papiertjes uit het bos halen? Nou, we gaan voor een deel vaak het verzinnen. En voor een deel zorg ik dat er andere mensen zijn die het schoonmaken. Want ja, ik heb ook maar natuurlijk... 8 uur om te werken op een dag en ik heb ook nog kinderen en een vrouw, dus ik kan het natuurlijk niet alleen maar zelf. Dus dat doen we met heel veel mensen samen, maar ook met jullie als kinderen samen. Want we hebben wel eens activiteiten van het plein schoonhouden, zwerfvuil opruimen, dingen opknappen. Dus we proberen dat met iedereen samen te doen. Want mogelijk zijn. En creatief is best een moeilijk woord, hè? Maar creatief is eigenlijk gewoon een beetje knutselen, of met elkaar zingen, of met elkaar dansen, of andere dingen doen. En dan is het belangrijk dat je daar kennis mee maakt. En wat hebben we nou gedaan in Zeist? Samen met Sportief Zeist en de gemeente hebben we een boekje gemaakt. En het ziet er zo uit. Heb je het boekje al gezien of niet? Nee. Nee? Oh nee. Het is een heel dik boekje. Kijk, 82, 83 pagina's. Ja, het mooiste is de voorkant, vind ik. Kom erbij. Want kijk eens even. Op het boekje op de voorkant staat George Sportief met de tekening van jou. Deze tekening heb jij gemaakt en die staat daar op 7000 boekjes. Tekening van Zeist, George Sportief en George Creatief. Ja, de winnende tekening is gemaakt door Hayatuka uit groep 6 van de basisschool Op Dreef. Jouw tekening staat op de voorkant van alle George boekjes in de gemeente Zeist. En daar hoort bij, dan draai ik hem om, ta-da-da-da, gratis zwemmen met de hele klas.